Dit is goed zoals het nu is. Maar er gebeurt altijd wel weer wat waarvan je denkt van oké, dit is ook leuk, dus laten we dat ook maar gaan doen. Mijn naam is Lia Trum. Ik kom uit Rotterdam. We hebben daar een taalschool. En dat betekent dat alle vluchtelingen die in Rotterdam komen wonen, krijgen eerst een cursus wat is er te doen in Rotterdam. En de taal uiteraard. En die lessen die verzorgen wij. Ja, dan ga ik iets heel raars zeggen, denk ik. Plezier. Wij dachten, nou dat is misschien wel heel leuk om te doen. En zo zijn we eraan begonnen en niet heel goed nagedacht over een bedrijfsplan of wat, dat kwam later allemaal. In het begin zijn we gewoon begonnen. En wij hadden met de gemeente afgesproken dat wij ongeveer zouden beginnen met 1 klasje. En daar kwam een zomervakantie overheen en daarna gingen we dus naar de gemeente van hoeveel mensen heb je voor ons? Nou, zeiden ze 99. Toen zeiden ze, kan je dat aan? Natuurlijk kan ik dat aan. En zo is het eigenlijk altijd gegaan. Dus wij zijn begonnen met die 99 mensen, die moesten we intekenen, we moesten daar contracten voor maken. We moesten de lessen gaan verzorgen natuurlijk. En we hadden onze eigen banen nog niet opgegeven, want we dachten laten we eerst maar eens kijken hoe dit gaat lopen. Dus op zaterdag zaten we in te tekenen met de mensen. Op zondag waren we de contracten aan het maken. Het hele huis lag vol met papier. Overal werd er geprint en gedaan. Want we hadden ook geen kantoor, want we begonnen zomaar eventjes. Dat is heel goed gegaan. En toen hebben we in december, zag ik een aanbesteding voorbij komen. Dat was voor Vlaardingen, die wilde ook een school hebben voor taallessen. En die hadden een aanbesteding uitgeschreven en ik had daar nog nooit wat mee gedaan. Dus ik dacht, ik ga gewoon schrijven. En dan hoor ik later van die ambtenaren wel wat ik allemaal verkeerd heb gedaan. En hoe ik het wel zou moeten doen. Tot onze grote schrik werden we uitgekozen om ook daar een taalschool op te gaan richten. Ja, dat was heel leuk, heel fantastisch, maar ook wel eng. En toen moesten we echt stappen gaan nemen, onze eigen banen opzeggen. Niet alleen meer in de avond lesgeven, maar ook overdag. Nou, zo is het eigenlijk gegroeid. En iedere keer gebeurt er weer wat, waardoor... we zijn nu wel gestopt met groeien, dat wil ik niet meer. Dit is goed, zoals het nu is. Uiteindelijk ben ik in steeds meer leidinggevende functies gekomen. En vanuit daar heb ik contact gekregen met de gemeente. En de gemeente zocht een bedrijf die een taalschool wilde oprichten in Rotterdam. En toen hebben we daar eerst heel hartelijk om gelachen. Zo van, nou ja, dat gaan wij niet doen natuurlijk. Maar uiteindelijk wel de knoop doorgehakt en nou ja, we gaan gewoon beginnen en we zien wel waar het eindigt. Mijn ervaring die ik meenam, dat was wel eigenlijk het leiden van middelgrote tot grote bedrijven. En daar leer je gewoon alle facetten van het ondernemen kennen. En daar heb ik wel heel veel aan gehad. Ja, nou, ruimte. Dat was eigenlijk wel een hele grote uitdaging, want je kan wel een school willen, maar als je geen ruimte hebt, geen school, geen daadwerkelijke school, dan heb je toch wel een probleem. En kantoor, dat hebben we allemaal wel weer op kunnen lossen, maar dat zijn wel, want op het moment dat je dus inderdaad een school gaat huren, dan kost het geld. En je hebt nog niks gekregen, dus je moet heel veel voorfinancieren. En dat vond ik ook wel een uitdaging, dat vind ik eng. Want dat kan verkeerd gaan, dan kan je nog zoveel plezier hebben. Maar als dat verkeerd gaat, dan heb je toch wel een probleem. Dus voorfinancieren en gebouwen, daadwerkelijke gebouwen, dat vond ik wel een eng, moeilijk ding. Dat ben ik misschien net vergeten te vertellen, maar ik heb dit bedrijf samen met mijn man opgezet. En daar heb ik heel veel steun aan gehad. We vullen elkaar wel aan. De dingen die ik kan, daar is hij wat minder in en andersom. Ik ben niet van de cijfertjes en van de financiën. Daarom vind ik het ook eng. Omdat ik het gewoon niet helemaal echt goed begrijp. En daar heb ik aan mijn man heel veel steun gehad. En in het begin ook zeker van de gemeente. Die gevraagd hadden of wij dit wilden oprichten. Maar die dat ook daarna, in ieder geval het eerste jaar, goed zijn blijven steunen. Dus dat we de opstart... problemen dat we daar wel mee achter ons konden laten. Of bij de gemeente om raad vragen. Je moet van mensen houden. Althans in mijn business. Hè. Ik bedoel, als je een IT-bedrijf hebt zal het heel wat anders zijn. Maar voor mijn business moet je echt wel van mensen houden. En met mensen om willen gaan. Je personeel, maar ook je cursisten. Daar moet je gewoon altijd voor openstaan. Je moet kansen zien.
En naar mijn idee zie ik ze niet altijd, maar komt het gewoon op mijn pad. En dan zegt iemand anders van, nou, dat je dat nou gezien hebt. Dan denk ik zag het niet, het kwam voorbij. En ja, dat zijn denk ik wel de dingen. En doorzettingsvermogen. Niet opgeven. Dat vind ik ook wel heel belangrijk. Doorzetten. Het komt goed. Op een gegeven moment kwamen we erachter dat taal niet alleen voldoende is om mensen te laten slagen in Rotterdam, Nederland. En toen zijn we zelf een naaiatelier begonnen. Toen kregen we ineens, weet je, van mensen kregen we oude naaimachines. We kregen van een ander stoffen. En toen er kwam een naaiinstructeur, die kwam ook naar ons toe van, zal ik helpen? Ik ben gepensioneerd en ik wil jullie helpen. Nou, prima, kom maar op. En uit dat geheel hebben we de mensen ook vaardigheden kunnen leren. Dus niet alleen de taal, maar ook een beroep. We hebben daar later een fietsenmakerij bij gedaan. Zodat ook jongens, die wilden niet allemaal naaien. Ze wilden wel wat met leer doen, dat vonden ze dan nog wel stoer. Maar verder rest niet eigenlijk. En dus voor die jongens hebben we op een gegeven moment gezegd, nou, we gaan een fietsenmakerij opzetten. En dan hebben ze ook een vak. Dit was allemaal belangeloos hoor. Iedereen deed het voor de lol eigenlijk. En om andere mensen wat verder te helpen. En helaas hebben we dat af moeten stoten op een gegeven moment. Het ging gewoon te veel geld kosten, wat we niet meer hadden. Dus toen zei ja, dit kan niet meer. Dus daar zijn we helaas mee gestopt. En de gemeente Rotterdam vond het geweldig. Er kwamen altijd allerlei bezoeken naar ons toe om te laten zien hoe goed Rotterdam het deed. Maar we moesten het wel allemaal zelf betalen. Dus op een gegeven moment is dat helaas gestopt. Maar dat was wel het leukste project wat ik denk ik van mijn hele leven heb gedaan. Als je ziet dat mensen die taal leren, dan moesten ze ook weer oefenen natuurlijk. Bij het naaiatelier moesten ze Nederlands praten. En als je dan ziet dat je ze wat leert waarmee ze werkelijk verder kunnen gaan. Dat is mooi. Je moet 24 uur per dag willen werken. Misschien mag je een paar uur slapen, maar niet te lang. En dat moet je heel goed beseffen. Als je dat niet wil, moet je geen eigen bedrijf beginnen. Het eigen bedrijf moet je zo pakken dat je dat heel graag wil. Dat je denkt, oké, maar dit gaan we opbouwen en dit gaan we doen. En hier zet ik alles voor opzij. Dat moet je. Dus dat is voor mij een voordeel. Ik vind het heel leuk. Maar als je daar niet van houdt, als je echt een privéleven wil hebben, dan moet je geen eigen onderneming starten. Dus dat is wel de voor- en de tegens. Financieel moet je toch ook wel onderlegd zijn. Ik ben het niet, maar ik heb gelukkig een partner die dat dan wel is. Dus dat is dan wel ingevuld. Je moet niet denken, nu ga ik winst maken. Naar mijn idee moet je daar niet over nadenken. Je moet zorgen dat je bedrijf goed is, dat je een goed bedrijf hebt. En dan komt die winst, misschien komt vanzelf wel. Als je het alleen om het geld doet, dan doe je het echt verkeerd. Dat kan niet. Ja, ik ben 63 man. Wat voor dromen heb ik. Rustig met pensioen gaan. Nou, wat ik nog wel hoop is dat ik ooit weer terug kan komen op dat naaiatelier, maar dan professioneel. Niet als dingetje erbij, maar als echt professioneel dat je het weer kan verweven. En dat we dat ook kunnen doen, niet met ons eigen geld, maar met geld van derden op een of andere manier. Dat zou ik nog wel heel graag willen, om dat voor elkaar te krijgen. En verder hoop ik echt dat ik in deze branche nog heel lang mag werken. Heb plezier. Enjoy life to the fullest. Daar gaat het om. En dat je daar dan ook nog geld mee kan verdienen, is geweldig. Maar is niet de noodzaak. De noodzaak is dat je plezier hebt. Dan blijf je heel lang jong.